de duisternis u niet overvalt. En wie in de duisternis wandelt, weet niet waar hij heen gaat. Zolang u het licht hebt, geloof in het licht, opdat u kinderen van het licht mag zijn. Deze dingen sprak Jezus, en hij ging weg en verborg zich voor hen. Amen. Goedemorgen. Sabbat. Gezegende Sabbat. Yes, I'm very blessed to be here with you on the Sabbath day. Ik ben heel blij of gezegend om hier bij u te kunnen zijn op deze Sabbatdag. I would just like to ask that before we open God's Word again, if we would pray, and if you're able to, if you would kneel with me. En ik wil u dan vragen om samen met mij te knielen om te bidden. For those that are able. Voor diegenen die in staat zijn om dit te doen. Dear Heavenly Father, Hemelse Vader, thank you for the freedom we have to meet together today. dank u dat wij de vrijheid hebben om hier samen te komen vandaag. Thank you that we still have a time of peace in our country. Dank u dat wij nog vrede hebben in ons land. That we have the possibility to speak openly about your word. Dat wij de mogelijkheid hebben om open te spreken over uw woord. Help us not to miss these opportunities that we have now. Help ons om die mogelijkheden die we hebben niet te laten verloren gaan. Please be with us now as we open your word. Wees bij ons als wij uw woord gaan openen nu. We need your Holy Spirit to understand. We hebben uw Heilige Geest nodig om te begrijpen. Please put your words in my mouth. Plaats uw woorden in mijn mond. Help that this message can speak to each of our hearts today. Help dat deze boodschap onze harten mag raken vandaag. That you will be seen. Dat u zal gezien worden. That will be a message from your heavenly throne. Dat het een boodschap zal zijn van uw hemelse troon. We pray in Jesus' name. We bidden u dit in Jezus' naam. Amen. Amen. So I know that this is a very special mission Sabbath. Ik weet dat dit een speciale zendingssabbat is. And I would like to speak this morning about one of the most important parts that we have about mission. En vandaag wil ik dan ook spreken over een van de belangrijkste zaken die we hebben in zending. And that's the work that God needs to do in our hearts. En dat is het werk dat God in onze harten moet doen. And how we need to respond to the work that He is doing. En hoe wij moeten reageren op dat werk dat Hij doet. I'd like to start by sharing a short bit about the first vision that Ellen White had. Ik wil graag een klein beetje delen over de eerste visioen dat Ellen White gehad heeft. Maybe you know it. Misschien kent u het. It's in the book Early Writings. Het is in het boek van de eerste geschriften. And it speaks about where she goes into vision and she sees the Advent people on a high road above the earth. En het spreekt dat zij in visioen gaat en zij zien de Adventisten op een hoge weg die daar loopt. And they're going on this narrow way towards heaven. En ze gaan op dat smalle pad naar de hemel toe. But she says behind them is a great light. Maar ze zegt achter hen is een groot licht. And this light lightens up the path for them that they can go towards the heavenly city. En dat licht verlicht het pad dat zij kunnen volgen naar die hemelse stad. And she says as long as they follow the light that they've seen, they stay on the path. En ze zegt zolang ze dat licht volgen dat ze gezien hebben, dan blijven ze op dat pad. But if they start to say, maybe that light was really not from God or something like that. Maar als ze beginnen te zeggen dat licht was misschien niet van God, She says some people start to fall off the path into the darkness below. dan zijn er mensen die van dat pad afvallen in de duisternis beneden. She says that light behind them was the midnight cry. Ze zegt dat dit licht dat van achter kwam was het middernachtelijke roep. This was light that was given from heaven to the Advent people. Dit was licht dat vanuit de hemel gegeven geweest is aan de Adventgemeente. How important is it that we follow the light that God has given us until today? Hoe belangrijk is het niet dat wij dat licht volgen dat God ons gegeven heeft vandaag? We hope that very soon we will have the latter rain and the loud cry. Wij hopen dat binnenkort wij de late regen krijgen en de luide roep.
That we will be a part of those who give the final message to the world. Dat wij deel kunnen uitmaken van hen die die finale boodschap gaan geven aan de wereld. That we stay true to God until the end. Dat we waar blijven aan God tot op het einde. I believe that that's your desire, right? Ik geloof dat dit dat is wat gij wilt. But that journey, it begins today. Maar deze reis begint vandaag. It begins with the decisions that we make today. Het begint bij de beslissingen die wij vandaag maken. Look with me again in John 12, our scripture verse. Laten we teruggaan naar Johannes 12, hetgeen wat wij daar juist gelezen hebben. John 12, verses 35 and 36. Johannes hoofdstuk 12, versen 35 en 36. And we see something here that's, I think, so important. En we zien hier iets waarvan ik denk dat het zo belangrijk is. It's not something new. Het is niet iets nieuw. It's not something that's maybe to dazzle the eyes and the senses. Het is niet iets dat u gaat verblinden. But it's something we cannot forget. Maar het is iets dat we niet mogen vergeten. So John 12:35. Johannes 12, vers 35. It says, Jesus said unto them, Yet a little while is the light with you. Walk while ye have the light, lest darkness come upon you. Jezus dan zeide tot hen, nog een korte tijd is het licht onder u. Wandelt terwijl gij het licht hebt, opdat de duisternis u niet overvallen. For he that walketh in darkness knoweth not whither he goeth. En wie in de duisternis wandelt, weet niet waar hij heen gaat. While ye have the light, believe in the light, that ye may be children of the light. Terwijl dat gij in het licht zijt, geloof in het licht, opdat gij kinderen des lichts moogt zijn. One of our greatest problems as Adventists Een van onze grootste problemen als Adventisten is that we know too much. is dat we te veel weten. We know too many things We weten te veel dingen. about prophecy, about health, about lifestyle. Over profetie, gezondheid, levensstijl. We have so much truth in the Bible and in spirit of prophecy. We hebben zoveel waarheid in de Bijbel, in de geest der profetie. So much light from God's throne. Zoveel licht van Gods troon. And so much of it that we're not following. En er is zoveel dat we niet volgen. And then we ask God, we have the nerve to come before God and say, can I have more light, God? En dan hebben we de pretentie om voor God te komen en zeggen, mag ik nog meer licht hebben? Can I understand better Daniel 11? Kan ik Daniel 11 beter begrijpen? Revelation chapter 17. Openbaring 17. The 7 churches. De 7 kerken. Or the 7 trumpets. De 7 trompetten. Or whatever else it is. Of wat dan ook. And then there's still many things that we are not following that God has already given us light for. En dan zijn er zoveel dingen die we niet volgen, waarvoor God ons reeds het licht gegeven heeft. How can we expect God to do that for us? Hoe kunnen we aan God vragen om dat te doen voor ons? God is not so evil to do that. God is niet zo slecht dat hij dat zou doen. Because we know that the more light we have, the more responsibility we have. Want we weten dat hoe meer licht we hebben, hoe meer verantwoordelijkheid we hebben. And if God gives us more light, En als God ons meer licht zou geven, and we don't follow that light additionally, en we gaan dat licht ook niet volgen, we're held to a higher standard even. dan zouden we nog veel meer beoordeeld worden. Now, what is light according to the Bible? Wat is licht volgens de Bijbel? Look with me in Psalm 119, 105. Laten we naar Psalm 19 gaan. I know it's probably a review with this. Psalm 119, 105. Psalm 19, vers 105. We find the first definition in the Bible of what light is. Dan vinden we de eerste definitie over wat licht juist is. Psalm 119 in verse 105. Psalm 119 in vers 105. We see, I'm sure many of you, or not all of you, know this verse. Ik denk dat de meesten van u dat vers wel kennen. It says, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. So this is the first definition of what light is in the Bible. Dit is de eerste definitie van wat licht nu juist is in de Bijbel. This is the way that we are to know the path to heaven. Dit is het licht dat wij moeten kennen om het pad naar de hemel te kunnen volgen. Now we'll look with me in Proverbs chapter 6 verse 23. Als we nu gaan naar Spreuken, Proverbs 6 verse 23. Spreuken 6 vers 23.
In Proverbs 6 verse 23 we find another definition of what the Bible says is light. En hier vinden we een andere definitie van wat de Bijbel zegt over licht. It says, for the commandment is a lamp, and the law is light, and the reproofs of instruction are the way of life. Want het gebod is een lamp en de onderwijzing een licht. De vermaningen der tucht zijn een weg ten leven. God's law, his commandments, is a light to us. Gods wet, zijn onderwijzing is een licht voor ons. It often gives us reproofs and instruction. Het geeft ons vermaning, het geeft ons instructies. It's not something we often like, right? Het is niet iets wat we altijd graag hebben. We wish that the light would show us that we are in the right way all the time. We zouden graag hebben dat het licht ons toont dat we op de juiste pad zijn. But often light shows us, most of the time light shows us where we are not in the right way. Maar vaak toont licht ons waar we niet op het juiste pad What zijn. adjustments need to be made in our lives. Welke aanpassingen wij moeten maken in ons leven. It's not easy always to accept light. Het is niet gemakkelijk om licht te aanvaarden. If it was easy to accept light, the whole world would be following the light. Als het gemakkelijk zou zijn om licht te aanvaarden, zou de ganse wereld dat volgen. This room would be full Dan zou deze zaal vol zitten. and overflowing. En te vol zitten. But light is not easy to accept because often it means a sacrifice. Maar het accepteren van licht is meestal niet gemakkelijk, want vaak betekent het dat u iets moet opofferen. We have a third definition of light in John chapter 8, We hebben een derde definitie van licht in Johannes hoofdstuk 8, verse 12. vers 12. John 8, verse 12. Johannes hoofdstuk 8, vers 12. Probably Vers also 12. well known by you as well. U kent het waarschijnlijk ook wel. Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. Wederom dan sprak Jezus tot hen en zeide, ik ben het licht der wereld. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Wie mij volgt zal nimmer in duisternis wandelen, maar hij zal het licht des levens hebben. But how many people followed Jesus all the way to the cross? Maar wie volgt er Jezus tot aan het kruis? It wasn't so easy, right? Dat was niet zo gemakkelijk, ja? The light was there. They recognized the light. Ze zagen het licht, ze herkenden het licht. We know even from Spirit of Prophecy that Jesus' divinity flashed through humanity. We zien in de geestenprofetie dat er staat zijn goddelijkheid scheen door zijn menselijkheid. The priests, the religious leaders, they saw in Jesus that he was God and they rejected him. De priesters, de religieuze leiders, ze zagen in Christus dat hij God was, maar ze aanvaarden hem niet. Because they knew that to follow him would mean to take a cross and to follow. Want zij wisten, als zij hem zouden volgen, dan moesten ze een kruis opnemen. But we have the promise here that it's the light of life. Maar wij hebben de belofte hier, hij is het licht des levens. We think that we have this exchange that we need to make that's like, I will have to give up everything good if I follow Jesus. Maar wij denken vaak dat wij ergens moeten dat wij al het goede moeten opgeven om Jezus te kunnen volgen. You know, the light that God gives us is for our benefit. Het licht dat God ons geeft is voor ons bestwil. What God gives us is not that we have a terrible life on this earth. God geeft ons geen vreselijk leven op deze aarde. He wants us to have the best possible life. Hij wil dat wij het best mogelijke leven leiden. The happiest life. Het gelukkigste leven. The best health that we can have. De beste gezondheid. The most stress-free life possible, as we heard, right? Het leven met de minste stress, zoals we gehoord hebben. These principles of New Start. Die principes van New Start. God gave it to us as a blessing. God heeft het ons gegeven als een zegen. That we could have a blessed life on this earth. Zodat wij een gezegend leven zouden kunnen hebben. That doesn't mean we don't have trials and difficulties. Dat betekent niet dat we misschien moeilijkheden zullen hebben. But that means that we can have the best possible mental, spiritual and physical health that's possible on this world. Maar het betekent wel dat hij geeft het zodat wij het best mentale, geestelijke leven zouden kunnen hebben hier op aarde. I want us to look at one other verse about light. Ik wil dat we samen nog naar één ander vers gaan kijken over licht. In Revelation chapter 19. In Openbaringen hoofdstuk 19. It doesn't specifically speak about light here, Het spreekt hier niet heel specifiek over licht, but it speaks something about Jesus. maar het spreekt over Jezus. Revelation 19 and verse 10. Openbaringen hoofdstuk 19 vers 10. We saw that Jesus says, I am the light of the world. We zagen dat Jezus zegt, ik ben het licht der wereld. So the words that Jesus speaks, they are life, they are light. Dus de woorden die Christus spreekt zijn leven, zijn licht. So Revelation 19 verse 10 we read. In Openbaringen 19 vers 10 lezen we het volgende.
I fell at his feet to worship him, and he said unto me, See thou do it not, for I am thy fellow servant and of the brethren that have the testimony of Jesus. En ik wierp mij neder voor zijn voeten om hem te aanbidden, maar hij zeide tot mij, doe dit niet. Ik ben een mededienstknecht van u en uw broederen, die het getuigenis van Jezus hebben. Worship God, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Aanbid God, want de getuigenis van Jezus is de geest der profetie. And we know that God has given to his final church the spirit of prophecy. En we weten dat God aan zijn uiteindelijke kerk de geest der profetie gegeven heeft. Those that keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Degenen die de geboden Gods onderhouden en de getuigenis van Christus hebben. God has given us great light in the spirit of prophecy. God heeft ons groot licht gegeven in de geest der profetie. In the writings of Ellen White. In de geschriften van Ellen White. He knew that his last day people would need great light to go through the final tribulation. Hij wist dat de mensen van de laatste tijd groot licht nodig zouden hebben om door die finale moeilijkheden te geraken. He knows that the Bible is all that we need to get to heaven. Hij weet dat wij de Bijbel nodig hebben, dat dat het enigste is dat wij nodig hebben om naar de hemel te kunnen gaan. If we studied it as we would have not needed a further prophet. Hadden wij het bestudeerd zoals het zou moeten, dan hadden we geen extra profeet nodig gehad. But God knew that we would have hardness of hearts. Maar God wist dat we een hard hart zouden hebben. He knew that we would not study the Bible as we need to. Hij wist dat wij de Bijbel niet zouden bestuderen zoals we het zouden moeten doen. And in his mercy he gave it to us in clearer words. En in zijn genade heeft hij het ons gegeven in duidelijker woorden. He gave us further instruction in health, in principles of everything. Hij heeft ons verder instructie gegeven in gezondheid, in de principes van alles. Because he wanted us to make it. Want hij wilde dat wij er zouden geraken. He had mercy on us. Hij had genade. Why did God always send prophet after prophet to the children of Israel? Waarom heeft God profeet na profeet gezonden aan de kinderen Israëls? Because he said to call them to repentance. Omdat hij wou dat zij zich bekeerden. To call them back to him. Om ze terug te roepen naar hem toe. He didn't want to leave them in idolatry and leave them in captivity. Hij wou hen niet achterlaten in afgodendiensten in gevangenis. So why would God react any different in our times? Waarom zou God anders handelen nu? He gave us a precious gift, that light. Hij heeft ons een heel mooi geschenk gegeven, dat licht. Turn with me to the book of Hosea. Laten we naar het boek Hosea gaan. Hosea chapter 4 and verse 6. Hosea hoofdstuk 4 vers 6. We see here a very important verse. We zien hier een heel belangrijk vers. Hosea chapter 4 and verse 6. Hosea hoofdstuk 4 vers 6. It speaks about rejecting this light that we've had. Het spreekt hier over het weigeren van dat licht dat wij hebben. It says, "My people are destroyed for lack of knowledge. Mijn volk gaat ten gronde door gebrek aan kennis. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee. Omdat gij de kennis verworpen hebt, verwerp ik ook u. That thou wilt be no priest to me, seeing that thou hast forgotten the law of God, I will also forget thy children." Dat gij geen priester meer voor mij zult zijn. Daar gij de wet van uw God vergeten hebt, zal ik uw zonen vergeten. We see that God's people, we are so stuck because we don't follow the light that he's given us. Wij zitten zo vast omdat wij dat licht niet volgen dat hij ons gegeven heeft. Because we reject the knowledge that he's given us. Want wij verwerpen de kennis die hij ons gegeven heeft. How often have we rejected some light that God has given to us? Hoe vaak hebben wij licht dat God ons gegeven heeft verworpen? We say, oh, maybe that's not so important. Misschien is dat niet zo belangrijk. We don't want to really be so extreme. We willen niet zo extreem zijn. But maybe God didn't mean exactly like that. Misschien heeft God het niet echt zo bedoeld. My friends, we often practice modern idolatry, we just don't see it. Vrienden, wij gaan vaak moderne afgodendienst doen, zonder dat we het zien. I speak about myself as well. En ik spreek over mezelf ook. Do you remember the children of Israel when they're there at the mountain of Sinai? Herinner u de kinderen in Israël zoals toen zij daar in de berg Sinaï waren? And they build a golden calf. En ze hebben een gouden kalf gemaakt. And they say, "We're going to worship now Baal." Is that what they say? Hebben ze gezegd, wij gaan Baal nu gaan aanbidden? No, they say, we're going to worship and have a feast to Jehovah. Nee, ze zeiden van oké, we gaan een feest, we gaan God gaan aanbidden. Even though God had clearly said, even from the mount, not to worship or make idols.
Alhoewel God heel duidelijk gezegd had, maakt geen afgodenbeelden. But they said, we want a God like we want him to be. Maar zij zeiden van, we willen een God zoals wij die willen. Our problem is that we often make our own God in our head and we bow down and worship him. Ons probleem is dat wij vaak onze eigen God gaan maken in ons hoofd en dan die gaan aanbidden. Or we think that that's the God of the Bible when it's completely different from what actually the Bible says. En we denken dan van, dit is de God uit de Bijbel, alhoewel het compleet verschillend is van wat de Bijbel uiteindelijk zegt. And we can do that in many ways. We kunnen dat op verschillende manieren gaan doen. Either we can make God that he is such a tyrant, right? We kunnen God een tiran maken. Just ready to hit us, right? Altijd klaar om te slaan. Or we can go the other extreme and just say, oh, well, God, he can't be so strict with everything. En we kunnen de hele andere kant op gaan en zeggen, onze God, ja, die is toch niet zo streng met alles. It can't be so, everything has to be exactly like that. Ja, het is toch niet zo dat alles exact zo moet zijn. Even when he's clearly said, this is how it should be. Alhoewel hij duidelijk gezegd heeft van, dit is de manier waarop het moet zijn. This is a great problem among us. Dat is een groot probleem voor ons. Is we don't worship the God of the Bible because we reject part of it. Wij aanbidden de God van de Bijbel niet, omdat we een deel daarvan gewoon niet aanvaarden. Do we really want the whole package? Willen we het ganse pakket? Do we want the whole Jesus? Willen we de ganse Jezus? Or just part of him? Of gewoon een stukje ervan? And God is waiting for a people who are willing to walk in the light that he has given. En God wacht op een volk die bereid is om te wandelen in het licht dat hij gegeven heeft. Look with me in James chapter 4. Laten we even gaan naar Jacobus hoofdstuk 4. Sorry, James chapter 5. Jacobus hoofdstuk 5. James chapter 5 and verse 7. Jacobus hoofdstuk 5 en vers 7. We see something God is waiting for. We zien hier iets waar God op wacht. Something that he's waiting to pour out. Iets dat hij wil uitgieten voor ons. So James chapter 5 and verse 7. Jacobus hoofdstuk 5 en vers 7. It says, be patient therefore, brethren, unto the coming of the Lord. Behold, the husbandman waiteth for the precious fruit of the earth, and hath long patience for it, until he receive the early and latter rain. Heb dus geduld, broeders, tot de komst des Heren. Zie, de landman wacht op de kostelijke vrucht des lands en heeft geduld, totdat de vroege en late regen erop gevallen is. God has great patience for his people. God heeft groot geduld voor zijn volk. Great patience to have a people who are ready to receive the latter rain. Een groot geduld tot zijn volk klaar is om die late regen te ontvangen. Great patience for the harvest to be brought in. Een groot geduld totdat de oogst binnen kan genomen worden. The question is also not, will this actually happen? De vraag is niet, zal dit gebeuren? God will send the latter rain. God zal die late regen zenden. He does have patience. Hij heeft geduld. But at some point, the question will be, will we be those that will receive it, or will he go to others? Maar op een bepaald punt zal de vraag worden van, zijn wij diegenen die het gaan ontvangen of gaat hij naar anderen toe? Will he call others into the Advent movement to receive it? Zal hij anderen oproepen om het adventgeloof binnen te komen, zodat ze het kunnen ontvangen? Will we be among those though that receive it? Zullen wij daarbij zijn, bij diegenen die het ontvangen? Because have you thought really, why is it that 178 years since 1844? Of heeft u zich ooit afgevraagd, waarom is het 178 jaar sinds 1844? The latter rain is still not fallen. En dat de late regen nog altijd niet gevallen is. God was ready shortly after 1844 to finish all of this. God was klaar, bijna direct na 1844, om alles hier te beëindigen. But we see the great patience of God waiting for a people. Maar we zien het grote geduld van God, dat hij wacht op zijn volk. Waiting for a people who are willing to follow the Lamb whithersoever he goeth. Mensen die bereid zijn om het lam te volgen waar hij ook gaat. What are some of these? I want us to look a little bit more into this aspect of the latter rain. Ik wil een klein beetje meer gaan kijken naar dit aspect van de late regen. Look with me to Zechariah chapter 10 and verse 1. Laten we naar Zacharia gaan, hoofdstuk 10, vers 1. Zechariah chapter 10 and verse 1. Zacharia, hoofdstuk 10, vers 1. There are not many verses in the Bible that actually use this early or latter rain terminology. Er zijn niet zoveel versen in de Bijbel die spreken over deze vroege en late regen. And I suggest that you go through each of them and study them yourselves. En ik stel voor dat u die even zelf bekijkt en bestudeert. Because we need to understand this latter rain. Want we moeten die late regen echt wel begrijpen. But let's look at a few of the verses. Zechariah 10 and verse 1. Laten we naar een paar van die versen kijken. Zacharia, hoofdstuk 10, vers 1.
It says, "Ask ye the Lord rain in the time of the latter rain. Vraagt van de Heere regen ten tijde van de late regen. So the Lord shall make bright clouds and give them showers of rain to everyone grass in the field." De Heere maakt de bliksemschichten. Een stortregen zal hij hun geven voor ieder gewas op het veld. Ask. Vraag. We don't ask enough for the latter rain. We vragen niet genoeg voor die late We regen. don't realize the need that we have of it. We begrijpen de nood niet die we eraan hebben. Ellen White says that every time we have a meeting together, we should be praying and asking for the latter rain. Ellen White zegt dat iedere keer als we samenkomen zouden we moeten bidden en vragen voor die late To regen. plead for it. Om ervoor te pleiten. But this in itself is not enough. Maar dat is niet genoeg. Look with me also to Jeremiah chapter 3. Laten we naar Jeremia hoofdstuk 3 gaan. Jeremiah chapter 3 verses 1 through 3. Jeremia hoofdstuk 3 de versen 1 tot 3. We see here also some of the requirements for receiving the latter rain. We zien hier bepaalde zaken die nodig zijn om die late regen te kunnen krijgen. And in the Old Testament, when we're speaking about the early and latter rain, it's often the physical rain that would come. En in het Oude Testament, als we spreken over die late regen, dan is het vaak die fysieke regen waar we het over hebben. But it's a connection in the New Testament. It's of this spiritual rain that's coming. Maar er is die link naar die geestelijke regen die komt. It's the same principles. Er zijn dezelfde principes. So Jeremiah chapter 3. Jeremia hoofdstuk 3. They say, if a man put away his wife, and she go from him and become another man's wife, shall he return unto her again? Shall not that land be greatly polluted? But thou hast played the harlot with many lovers, yet returned again to me, saith the Lord. Indien een man zijn vrouw verstoot en zij gaat van hem weg en wordt de vrouw van een andere man, zal hij dan nog tot haar terugkeren? Zal niet dat land ten zeerste ontwijd worden? Doch gij hebt ontucht gepleegd met vele minnaars, en dan tot mij terugkeren, luidt het woord des Heren? Lift up thine eyes to the high places, and see where thou hast not been lying with. In the ways thou hast sat for them, as the Arabian in the wilderness, and thou hast polluted the land with thy whoredoms and with thy wickedness. Hef uw ogen op naar de kale heuvels en zie, waar hebt gij u niet laten misbruiken? Aan de wegen hebt gij op hen zitten wachten, als een Arabier in de woestijn. En gij hebt het land ontwijd door uw ontuchtigheden en uw boosheid. It says, therefore the showers have been withholden, and there hath been no latter rain, and thou hast a hoarse forehead, thou refused to be ashamed. Zo zijn dan de regenstromen ingehouden, en is de late regen niet gekomen. Maar gij hebt een hoerenvoorhoofd. Gij verkiest u niet te schamen. In the Old Testament, the physical rain was withheld because of their divided hearts. In het Oude Testament werd de fysieke regen achtergehouden omwille van hun harten die verdeeld waren. Seeking to serve Baal and seeking to serve Jehovah at the same time. Ze probeerden Baal en Jehovah te dienen op hetzelfde moment. Same as today. Hetzelfde vandaag. We're waiting for the spiritual rain We wachten op die geestelijke regen, to prepare the harvest that the sickle can be brought in. zodat de oogst kan voorbereid worden en kan geoogst worden. And yet we are trying to serve self and Jehovah at the same time. Maar we proberen zichzelf en Jehovah te dienen tegelijkertijd. We are practicing spiritual whoredom. We doen aan spirituele ontucht. And then we're like, God, why is it not coming? En dan vragen we aan God, waarom komt het niet? And God says it's because your divided hearts. En God zegt, het is omwille van uw verdeeld hart. Because you're not following the light that I've given you. Je volgt het licht niet dat ik u gegeven heb. And creating your own gods. En je maakt uw eigen goden. Look with me in Jeremiah chapter 5. Laten we naar Jeremia hoofdstuk 5 gaan. Just a few verses over. Few chapters over. Jeremiah chapter 5 verse 23 and 24. Jeremia hoofdstuk 5, de versen 22 en 23. But this people hath a revolting and a rebellious heart. They are revolted and gone. Maar dit volk heeft een weerbarstig en weerspannig hart. Ze zijn afgeweken en heen gegaan. Neither say they in their heart, let us now fear the Lord our God that giveth rain, both the former and the latter rain, in his season. He reserveth unto us the appointed weeks of the harvest. Zij hebben niet bij zichzelf gezegd, laat ons toch de Heer onze God vrezen, die regen geeft, de vroege en late regen, op zijn tijd, die de vaste oogstweken ons bewaart. Your iniquities have turned away these things, and your sins have withholden good things from you. Uw ongerechtigheden weren deze dingen en uw zonden houden het goede van u terug.
My friends, James, he also says that if we know to do good and don't do it, it's sin. Jacobus zegt ons, als we weten van goede te doen en we doen het niet, dan is het zonde. If we neglect to do those things which God has called us to do, Als we die dingen niet doen die God ons gevraagd heeft om te doen, that's disobedience. dat is dat niet luisteren naar wat God ons vraagt. If God gives us commands and we neglect it, how can we expect to receive the blessings? Als God ons zaken geeft die we moeten doen en we doen het niet, hoe kunnen we dan zeggen dat wij onze verantwoordelijkheden volgen? One more verse on the latter rain in Deuteronomy chapter 11. Laten we naar Deuteronomium gaan, hoofdstuk 11, Deuteronomy 11, verse 13 and 14. vers 13 en 14. We see here a great promise. We zien hier een grote belofte. And this is the promise that needs to be fulfilled in our lives, En het is een belofte die vervuld moet worden in ons leven, so that the latter rain can fall in our hearts. zodat die late regen in onze harten kan vallen. And it says, so Deuteronomy 11:13. Deuteronomium 11, vers 13. And it shall come to pass, if you shall hearken diligently unto my commandments which I command you this day, Indien gij nu aandachtig luistert naar de geboden die ik u heden opleg, to love the Lord your God, zodat gij de Heere uw God lief hebt, and to serve him with all your heart and with all your soul, en hem dient met uw ganse hart en uw ganse ziel, that I will give you the rain in your land in his due season, the first rain and the latter rain, that thou mayest gather in thy corn and thy wine and thy oil. dan zal ik de regen voor uw land op zijn tijd geven, de vroege en de late regen, zodat gij uw koren, uw most en uw olie kunt inzamelen. God is waiting for complete heart service, God wacht totdat u volledig hart geeft. that we will not have a divided heart, Dat we geen verdeeld hart meer hebben. that we will follow all the commandments that he's given us, Dat we alle geboden zullen volgen die hij ons gegeven all heeft. the light. Alle licht. We wait for something amazing to happen. We wachten op iets wonderbaarlijks dat er zou gebeuren. Like we wait for the latter rain, and that will help us and change us to do those things that God has called us to do. We wachten op die late regen om ons compleet te veranderen, zodat we kunnen doen wat God van ons vraagt. But let's just imagine for a moment. Maar laten we gewoon eens nadenken voor een moment. You remember the Holy Spirit was falling on the disciples, right? U herinnert zich dat de Heilige Geest viel op de discipelen. There was wonders, there was amazing things happening. Er gebeurden wonderen, mirakelen, hele mooie dingen. And the Holy Spirit was speaking to them. En de Heilige Geest sprak tot hen. For example, Philip, right? God says, go down this road, and he meets the Ethiopian eunuch. Philippus bijvoorbeeld, hij ging langs die weg en hij ontmoet daar die Ethiopiër. The Holy Spirit tells him to go down this road. De Heilige Geest zegt hem, ga die weg. And he experiences wonders because of that. En hij ervaart mirakels omwille van dat. But my friends, if he was not ready to hear the Holy Spirit, he would not have gone down that road. Maar mijn vrienden, als hij die Heilige Geest niet kon horen, dan zou hij die weg niet opgegaan zijn. And I've met a number of young people who tell me, I don't hear God speak to me. En ik heb een aantal jonge mensen ontmoet die mij zeggen van oké, ik hoor God niet spreken tot mij. I pray and I don't have any answers. Ik bid en ik krijg geen antwoorden. He doesn't speak to me. Hij spreekt niet met mij. Maybe he speaks to you, but he doesn't speak to me. Misschien spreekt hij met u, maar niet met mij. And I've had multiple people tell me this type of thing. Er zijn vele mensen die mij dit zeggen. And my friends, I said, Jesus is speaking to us. En ik zeg, Jezus spreekt met ons. And I say to them, Jesus is speaking to you. En Jezus spreekt met u. He's speaking to you through his word, Hij first spreekt off. met u door zijn woord, eerst en vooral. And he's also through the Holy Spirit speaking through your conscience. En hij spreekt met uw geweten door de Heilige Geest. The problem is we don't often want to listen. Het probleem is dat we vaak niet willen luisteren. God is trying and trying and trying to speak to us. God probeert om met ons te spreken. And we leave that book from Spirit of Prophecy up on the shelf. En we laten dat boek van de geestenprofetie staan in onze boekenkast. We leave the Bible closed on the table. We laten de Bijbel gesloten op onze tafel liggen. We push away those impressions that the Holy Spirit convicts us of. We duwen die indrukken die we krijgen van de Heilige Geest weg. And then we say, God, why are you not telling me anything? En dan zeggen we, God, waarom zegt u niks? Why do I not have any more light from you? Waarom heb ik niet meer licht van u? And God has said, I was trying to speak with you and you didn't hear. En God zegt, ik probeer met u te spreken, maar je luistert niet. You didn't want to hear the message I gave you. Why should I give you another message? Je wilt het boodschap die ik u gaf niet eens beluisteren. Waarom zou ik u andere boodschap geven? Why should God give us more light if we're not following the light He's given us now?
Waarom zou God ons meer licht geven als we niet eens het licht volgen dat we gekregen hebben? One more verse that I would like to look at is in Matthew chapter 12. Er is nog een vers dat ik met u wil bekijken. Dat staat in Mattheüs hoofdstuk 12. Matthew chapter 12, verses 31 and 32. Mattheüs hoofdstuk 12, de versen 31 en 32. I think I have the wrong verse here. Ik denk waarschijnlijk het verkeerde vers. Yeah, I don't know why I have. Anyways, you have the verse where Jesus is speaking about. I wrote down the wrong reference. Where he speaks about blasphemy against the Holy Spirit. Het gaat over het. Ik heb blijkbaar het verkeerde vers genoteerd, maar het gaat dus over het vers waar u de it's zonde there. tegen de Heilige Geest It's is. right there. Yes, I was on the wrong page. So Matthew chapter 12, verse 31. Dus Mattheüs hoofdstuk 12, vers 31. Het is toch blijkbaar het juiste vers. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. Daarom zeg ik u, alle zonde en lastering zal de mens vergeven worden. But the blasphemy against the Holy Ghost shall not be forgiven unto men. Maar de lastering van de Geest zal niet vergeven worden. And whosoever speak a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. Spreekt iemand een woord tegen de Zoon des Mensen, het zal hem vergeven worden. But whosoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Maar spreekt iemand tegen de Heilige Geest, het zal hem niet vergeven worden, nog in deze eeuw, nog in de toekomende. So this sin against the Holy Spirit has caused a lot of people question, have I committed the unpardonable sin? En veel mensen stellen zich dan ook de vraag, heb ik de onvergeefbare zonde gemaakt, die zonde tegen de Heilige Geest? The sin against this Holy Spirit, this unpardonable sin, Die zonde tegen de Heilige Geest die niet kan vergeven worden. is only the persistent refusal to hear the Holy Spirit speak to our hearts. De continue weigering om te luisteren naar die Heilige Geest. Where we keep pushing it off and keep pushing off what He's told us until we don't hear His voice anymore. Waar we het blijven wegduwen tot wij zijn stem niet meer horen. Not because God does not want to speak to us, but because we do not want to hear. Niet omdat God niet wil spreken met ons, maar omdat wij niet meer willen luisteren. And this is a very dangerous position to be. En het is een heel gevaarlijke positie om in te zijn. I would like to read there's one quote from Spirit of Prophecy. Ik wil een tekst lezen vanuit de Geest der Profetie. In Ministry of Healing, page 250. In het boek van gezondheid van Ellen White. It says, when temptations assail you, when care, perplexity and darkness seem to surround your soul. Wanneer verzoekingen rondom u zijn, wanneer zorg, perplexiteit en duisternis u omringen, uw ziel omringen, Look to the place where you last saw the light. Kijk dan naar de plaats waar u het laatst het licht zag. Look to the place where you last saw the light. Kijk naar de plaats waar u laatst het licht zag. My friends, sometimes we get into places where we're so discouraged, we don't know where we to go, what we're to do. Soms zitten we op plaatsen waar we zo ontmoedigd zijn dat we niet meer weten waar en hoe te gaan. We need to remember, where was the last place God spoke to us? We moeten ons herinneren, waar was de laatste plaats waar God met ons sprak? Where was the last place He revealed something to us? Waar was de laatste plaats waar Hij ons iets getoond heeft? We need to go back there and follow that light that He's given us. We moeten daar teruggaan en dat licht volgen dat Hij ons gegeven had. Whatever that light may be. Wat dat licht ook mag zijn. It doesn't matter if it's a big thing or a small thing. Het doet er niet toe of het een groot of een klein ding is. If we neglect light, it'll be easier to neglect more light until we neglect Jesus Christ. Als we niet naar dat licht kijken, gaat het makkelijker worden om meer en meer licht niet naar te kijken. En dan gaan we uiteindelijk zelfs Jezus Christus achterlaten. And one sin cherished has the power to neutralize all the power of the gospel. Eén zonde die gekoesterd wordt, heeft de kracht om het ganse licht te laten weggaan. My friends, Mijn vrienden, what was the message of John the Baptist? wat was de boodschap van Johannes de Doper? What was the message of Jesus that he gave? Wat was de boodschap van Jezus? Of all the prophets down through history, Van alle profeten doorheen de ganse geschiedenis. it was repent, for the kingdom of God is at hand. Bekeer u, want het koninkrijk Gods is dichtbij. Repent and turn from your wickedness. Bekeer en verander. And that is what God is calling to us today. En dat is wat God ons vraagt ook vandaag.
Each one of us in here, I believe we've had some light that we are not following. Ik denk iedereen van ons hier heeft een soort licht dat hij niet volgt. There's something that God has told us we need to give up or to change in our lifestyle. Er is iets wat God gezegd heeft dat wij moeten veranderen of opgeven in onze levensstijl. And for whatever reason, we push it off and we push it off. En voor wat reden dan ook, we gaan het wegduwen. That thing, however big, will be hindering us in our Christian walk. En dat ding zal ons levenspad, ons christelijk levenspad moeilijk maken. And today is the day where we are to repent and say, God, forgive me for neglecting that light. En vandaag is de dag waarop je moet zeggen, God vergeef mij dat ik dit licht niet heb opgenomen. Give me courage to follow that light no matter the cost. Geef mij de kracht om dat licht te volgen, hoeveel het me ook zal kosten. And then we need to take that step. En dan moeten we die stap zetten. We need to take that step and say, God, you've said it, I'm going to follow it even if it doesn't make sense to me now. God, u heeft het gezegd, ik zal het volgen, alhoewel het misschien voor mijzelf niet duidelijk is waarom. Today is the day to walk in the light. Vandaag is de dag om te wandelen in het licht. Take a step back and ask, what is the reason why I'm not following some light that God has given me? Neem een stapje terug en denk eens na, waarom is het dat u bepaald licht dat God u gegeven heeft niet volgt? Is it because of pride? Is het omwille van trots? Is it because of selfishness? Is het omwille van egoïsme? Caring too much about what other people think of me if I make that decision to follow the light? Denken over wat andere mensen misschien van u zullen denken als ik die beslissing zal nemen om dat te volgen? Is it worth it? Is het het waard? If Jesus died and did so much for us, Als Jezus gestorven is voor ons en zoveel voor ons gedaan heeft, and went through so much to give us the precious light that he has, en door zoveel gegaan is om ons dat licht te geven, how can we neglect it? hoe kunnen we het dan negeren? So my appeal to you today, Mijn vraag naar u vandaag. whatever it is that you've already received of light, Wat het ook dan is dat u reeds ontvangen heeft, and you are not following it, en u volgt het niet, doesn't matter how big or little, doet er niet toe hoe groot of klein het mag zijn. go on your knees to God and say, God, forgive me for that. Ga op uw knieën en zeg, God, vergeef mij hiervoor. Forgive me for neglecting that light. Vergeef mij dat ik dat licht genegeerd heb. I want to follow that light no matter the cost. Ik wil dat licht volgen, hoeveel het me ook zal kosten. I don't want to push away the Holy Spirit. Ik wil de Heilige Geest niet wegduwen. And I want to be ready for the latter rain in my own heart. En ik wil klaar zijn voor die late regen in mijn eigen hart. Is that your decision? Is dat uw beslissing? Between you and God, is that the desire you have? Dat is tussen u en God, maar is dit hetgeen u wenst? That there would be nothing between you and your Savior. Dat er niets mag zijn tussen u en uw redder. No cherished idol between you and your God. Geen geliefde afgod tussen u en God. Let's pray. Laten we bidden. Dear Heavenly Father, Hemelse Vader, we are so thankful that you have given us so much light, we zijn zo dankbaar dat u ons zoveel licht gegeven heeft. both as a church Zowel als de kerk, and us as individuals. als individu. And I know we've all received different amounts of light. En ik weet, we hebben allemaal verschillende hoeveelheden licht ontvangen. But help us not to look to others and see what light they've accepted or not. Maar help ons om niet te kijken naar anderen om te zien welk licht zij ontvangen hebben of niet. But to see what light you've given to us that we've not followed yet. Maar help ons om te kijken naar het licht dat wij ontvangen hebben, maar dat we nog niet volgen. Father, give us the courage to follow this light. Vader, geef ons de moed om dat licht te volgen. Help us to put aside whatever is necessary in order to follow your light. Help ons om alles weg te doen wat nodig is om dat licht te kunnen volgen. Help us to listen to your Holy Spirit even in the small things. Help ons om te luisteren naar uw Heilige Geest, zelfs in de kleine dingen. That we can be ready to receive your Holy Spirit when it's poured out in all power. Dat we mogen klaar zijn om uw Heilige Geest te ontvangen wanneer het uitgestort zal worden in zijn grote kracht. And I pray for each one here today. En ik bid voor iedereen hier aanwezig. With whatever challenges each one is having to follow the light. Met wat de moeilijkheden ook mogen zijn die iemand heeft om dat licht te volgen. Give them strength and courage to step forward. Geef hem kracht en moed om vooruit te gaan.
God, you've called us to be a peculiar people, God, u heeft ons gevraagd om een speciaal volk te zijn. to stand out from the world, Om apart te staan van de wereld. that you may be seen. Dat u mag gezien worden. Not us, but that you would be the one that's glorified. Dat niet wij, maar u degene bent die geheiligd wordt. Father, we don't want anything to separate us between us and you. We willen niet dat er ook maar iets ons mag scheiden. Help us follow the light. Help ons om het licht te volgen. Pray in Jesus' name. We bidden dit in Jezus' naam. Amen. Amen.